Goedemorgen. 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 Nee, niet koes, hè? Goedemorgen, lieve Sjuwe. Wat is Sjuwe? Oh, dat zegt meneer Van S altijd. Oh. Oké, okay, maar het is Goede met een te. Goede. Goedemorgen. Goedemorgen. Goedha. Dus. Wij zijn onderweg. Jazeker. Op tour. Yes. Naar Portugal. Portugal, bijna. Naar Portugal, daar heb ik wedstrijd. Het is voor het eerst dat ik op dat terrein rijd. Dus ik ben wel heel erg benieuwd hoe het daar is, hoe het bakken zijn, hoe de mensen daar zijn, hoe het geregeld is en allemaal dat soort dingen. Daar ik ook. Daar vandaag achter. Ik rijd vandaag weer mee met de Jong KNS-competitie. We hebben inmiddels uitgevogeld hoe alles zit met punten en doorgaan naar... Nou, we hebben het gewoon aan Daan gevraagd, want snapte er niks van. Snapte er niks van, de brief was onduidelijk, dit lukt allemaal niet. We hebben dat Daan gevraagd, het gaat om de hoeveelheid punten die je hebt. De min mogelijke punten, die gaan door naar de finale, toch? Ja, dat moet je iets anders vertellen. Als je een protocol, uiteindelijk ga je natuurlijk rijden, krijg je een protocol, daar staan punten op, maar die punten tellen niet. Het gaat om de plaatsingspunten. Ja. Dus dat houdt dan in dat als je eerste wordt, krijg je 1 punt. Als je tweede wordt, krijg je 2 punten. Derde, 3 punten. Nou, als je dat dus allemaal optelt en je hebt dan de minste punten, die gaan dan door, die gaan door naar de finale. Dus zo werkt dat. Dus je hebt nu 2 punten. Ik heb 2 punten. Dat is het minimum. Je kan niet, dat minder dan dat kan je niet halen. Ja. Dus het ligt er heel erg aan wat je vandaag doet, denk ik. Nou ja, het gaat ook nog zo dat van de 3-4 proeven tellen er maar 3. Dus als ik vandaag nog 1 keer eerste word, dan ga ik sowieso naar de finale. Dat sowieso, maar als je vandaag, stel je wordt... Is je dood? Nee, mis. Stel je wordt 10e en 6e, dan heb jij in het totaal 8 plaatsingspunten. Ja. Dus want dat kan natuurlijk ook nog. Het ligt er maar heel erg aan hoe het gaat vandaag. Ja. Er zin in? Ja, best wel. Goed zo. Nou, gaan we die kant op. We zijn er inmiddels aangekomen. Het was niet heel duidelijk aangegeven. En de bak is naast de weg, maar het is wel heel stil. We staan hier op een of ander parkeerterrein. Ik ga even aanmelden. We hebben weer een goodie bag gekregen. We beginnen met een folder van Horses in Hands. Daar staat op. Horses in Hands is het expressiecentrum. Dat is het expertisecentrum. Expertisecentrum in het westen. Ja, maar we gaan geen hele brief voor de auto, volgens mij. Okay. In het westen dat gericht is op gezondheid, op gezond houden van je paard. En op herstel van je paard na een blessure. Dierenarts, revalidatiespecialisten en deskundigen op het gebied van instructie en training, voeding en supplementen, harnassement. Heel goed, Tess. Wow, en... manuele therapie, ja. Een manuele therapie. Als cryptopathie. Dat staat er niet, denk ik. Maar goed. Chiropractie, osteopaat en sportmassages bundelen kennis en kunde om eigenaar te... Ja, oké, okay. Lezen is niet mijn ding. Nee, je hebt dyslexie. En misschien kun je... Wij gaan natuurlijk elke week naar Horses in Hands. Nieuwe aquatraining voor jouw paard. Nou, mij doet leuk! Nou, wat wel zo is, je moet even vertellen wat het bij Blondie gebracht heeft, die aquatrainer. Blondie, die gaat 1 keer per week naar de aquatrainer, denk nu al een paar maandjes lang. En Blondie is veel gespierder geworden, ze kan beter bekken en achterkant gebruiken, waardoor ze in de trainingen en in de wedstrijdsport het steeds beter doet. Nou, en dat niet alleen. Ze doet haar achterbenen nu veel meer in het spoor van haar voorbenen. Ja, want eerst was ze een soort konijn, zo bla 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 bla. En nu gaat ze steeds meer zo haar benen in het andere spoor zetten. Haar achterbenen gaan in het spoor van haar voorbenen. Ja, dan hebben we hier hoefslag. Mij vindt het leuk. Lees is niet alleen. Dan hebben we nog een cadeaubon. Van €2,50. Dat wist ik gewoon al. Ik spaar deze dingen, denk ik, al 4 jaar lang. Dus ik heb deze al van alle 4e edities dat ik ze ooit heb gehad. Dus dat is wel leuk. En dit was het. Ben je klaar voor? Congratulations. Hoe laat moet je starten? Ik moet 7 over 2 starten. Dan heb je nog 1 uur en 20 minuten.
Ben je klaar voor? Ik ben heel direct. Ik zei, goedemiddag, ik ben Tessa, ik ben Miss Blondie en er is eentje sleutelvallen. Zo, jij bent direct. Oké. Okay. AXC, binnenkomen in arbeidsstap. Tussen X en G, overgang arbeidsdraf. C, linkerhand. AXC, binnenkomen arbeidsstap. Tussen X en G, overgang arbeidsdraf. C, linkerhand. E afwenden, B rechterhand. E afwenden, B rechterhand. KXH gebroken lijn. KXH gebroken lijn. MXK van hand veranderen en enkele passen eraf verruimen. MXK van hand veranderen en enkele passen eraf verruimen. A afwenden, daarna wijken voor het linkerbeen. A afwenden, daarna wijken voor het linkerbeen. Kijk hem. HXF van hand veranderen en draf verruimen. HXF van hand veranderen, draf verruimen. A afwenden, wijken voor het rechterbeen. A afwenden, wijken voor het rechterbeen. Tussen C en M, overgang arbeidsstap. C, M, arbeidsstap. C, M, overgang arbeidsstap. BK, van hand veranderen, enkele passen de stap verruimen. BK, hand veranderen, stap verruimen. Draf, FXA van hand veranderen, hals strekken. KA arbeidsdraf, FXA van hand veranderen en de hals laten strekken. HCM teugels op maat, HCM teugels op maat. MXF gebroken lijn, MXF gebroken lijn. Tussen A en K, arbeidsgelopen rechts aanspringen. AK, arbeidsgelopen rechts. EBE, grote volte. Op de volte tussen B en E verruimen. AK, galop. EBE, grote volte. BE, verruimen. HC draf, HC draf, BE door een S van hand veranderen. HC draf, BE door een S van hand veranderen. Tussen K en A galop, BEB grote volte, EB verruimen. KA galop, BEB grote volte, EB verruimen. CH draf, EX halve volte halve baan, daarna arbeidsstap, XG halt oude groeten. CH draf, EX halve volte halve baan, daarna arbeidsstap, XG halt houden en groeten.
AXC binnenkomen, arbeidsstraf, C, linkerhand. AXC binnenkomen in arbeidsstraf, C, linkerhand. C, slangenvoeten, 3, bogen. C, slangenvoeten, 3, bogen. B afwenden, 1 linkerhand. B afwenden, 1 linkerhand. C en E, omgang arm en stap. B, K, van hand kopen. En enkele passen de stap verruimen. E afwenden. Oh, sorry. A afwenden, minimaal 5 meter wijken voor het linkerbeen. A afwenden, wijken, linkerbeen. Afwenden, XAX grote volte en na enkele drafpassen het paard de hals laten strekken. E afwenden, XAX grote volte, hals strekken. XB rechtuit, B rechterhand. XB rechtuit, B rechterhand. XBF teugels op maat maken. Tussen A en K, galop recht. A afwenden, wijken voor het rechterbeen. A afwenden, wijken voor het rechterbeen. E, B, E, groot volgen en op de volgende tussen B en E, N, en NXK, hand veranderen en de draf verruimen. ASK, van hand veranderen en de draf verruimen. Arbeidsgelop links, B, E, B, grote volte, tussen E en B verruimen. B, E, B, grote volte, E, B, enkele sprongen verruimen. Tussen K en A, galop links aanspringen. Tussen K en A. MC, arbeidsdraf, MC, arbeidsdraf, H, X, K, gebroken lijn. HXK, gebroken lijn. AF, overgang arbeidsstap. AF, arbeidsstap. FE, van hand veranderen, stap verruimen. AF, stap. FE, van hand veranderen en de stap verruimen. EX, draf, EH, draf, MXF, gebroken lijn. EH, draf, MXF, gebroken lijn. MXF, gebroken lijn. Arbeidsgelop rechts, AK, arbeidsgelop rechts, EBE grote volte, BE verruimen, EBE grote volte. BE verruimen, BE verruimen. HC draf, HC draf. BX, halve volte, halve baan. Daarna arbeidsstap. XG, halt houden, groeten. BX, halve volte, halve baan. Daarna arbeidsstap. XG, groeten. Ga je nou met het paardenspuugwater drinken? Ja. Oké, kan. Doe maar.
Nee, dat is van mij. Moet niet wilde kop. Hoe ging het dus? Slecht. Kun je er nog meer over kwijt dan dat? Oh, ik had stress van alles en iedereen en reageerde ik af op Blondie en ze heeft de afgelopen 2 weken bijna niet getraind. Ik denk dat ik maar 2 keer les heb gehad en voor de rest aquatrainer Amber is eergisteren geweest. Ze heeft helemaal losgemaakt, waardoor ik eigenlijk een soort kwijt ben. Dus het was niet helemaal handig, maar... Weer wat geleerd. Wie did it? Nou, zo'n prijsuitreiking, daar moet je toch op wachten. Oh, je wilt dit? Nou, zullen we dat dan maar gaan maken, toch maar met koud water? Dan moet je wel even wachten, ja? Ik heb inmiddels een prijsuitreiking gehad en ik had het zeker niet verwacht. Maar ik ben in de tweede proef en ik eerste geworden. En ik had eigenlijk in de tweede proef al een beetje opgegeven. Want ik dacht, nou weet je, dit komt toch niet meer goed. Heb je punten? Ik had in mijn eerste proef 182,5. En de tweede proef 189. Dus dat zijn nog best nette punten voor waar ik dacht echt, ik heb 170 gereden. Dit komt niet meer goed. Maar uiteindelijk is het allemaal goed gekomen. Ben ik eerste geworden en ben ik derde geworden met de Jong KNS. Ik denk, we weten het niet zeker, maar omdat ik natuurlijk 3 keer eerste ben geworden en 1 proef mag je wegschrappen, dat ik doorga naar de finale. Want ik heb dan of 3 punten of 30 punten. Nummer 1 krijgt 10, nummer 2 9, nummer 3. Ja, punten die ik dacht eerst. De eerste krijgt 1 punt, de tweede krijgt 2 punten, de derde krijgt 3 punten. Maar blijkbaar is het de eerste krijgt 10, de tweede 9, dus zo. Ik heb dus nu 30 punten omdat ik eentje mag wegschrappen. Dus daar zijn we heel blij mee. Dus waarschijnlijk ga ik door naar de finale, maar nog niet te vroeg juichen. Want er moeten nog 2 wedstrijden plaatsvinden en als daar betere mensen rijden dan... En die ook 30 punten rijden, dan... En dan mogen er maar 6 door, hè? En dan mogen er 6 door en dan kunnen in totaal 8 twee keer... Ja, van de L1 en de L2. Oh ja, L1 en de L2. Dus we gaan het allemaal wel zien. Tot nu toe is het even een mysterie of ik door mag, ja of nee. Maar dat gaan we vanzelf wel zien. Wij gaan nu naar huis toe. Blondie heeft lekker slobber opgegeten. En ik heb ook... Ik mocht een prijs uitkiezen, dus ik heb muesli gehaald. Dat we dat de volgende keer kunnen geven.